Geld wordt er tegenwoordig niet alleen verdiend aan de beurs, aan het legen van de parkeerautomaten, maar ook aan congressen over internetwerking. Op 4 december in de RAI weer niet zo'n grote groep mensen deze keer, een kleine 100 mensen. Die kwamen luisteren naar mensen uit de industrie die hun wijsheden kwamen verkondigen over het internet. Corporate networks. Heel serieus allemaal, maar voor de eenvoudige boerenlul misschien een beetje moeilijk te volgen, want het zijn allemaal van die termen. Dus gaan we eens even praten met wat van de inleiders op deze dag, die werd georganiseerd in de RAI op 4 december dus. Internet. U heeft er vast wel van gehoord. Dat is zo'n systeem waarmee je met elkaar kunt e-mailen en naar het World Wide Web kunt kijken. Maar voor bedrijven is het internet heel wat meer. Het zou de backbone, het zou de basis moeten worden, de ruggengraat van hun communicatie. Intern en extern. Er zijn allerlei mooie woorden voor. Intranet, extranet. Maar het komt er allemaal op neer dat diezelfde internettechnologie gebruikt gaat worden in het bedrijf om het allemaal beter te laten lopen. Maar gaat dat wel zo goed? Vandaag was er in de RAI een congres, een internetworking congres, waar een aantal mensen die in die wereld zitten van de corporate, van de zakelijke gebruiker, grote organisaties, ook de overheid, praten. Iemand van Netscape, dat is een bedrijf wat een browser en andere software maakt. Iemand van Novell en iemand van Oracle. Van Oracle. Nou, dan hebben ze allemaal bij elkaar, want Oracle is een bedrijf wat daar een alternatieve aanpak voor heeft, via netcomputers. Die zegt, we gaan dat nog weer eens anders doen dan we tot nu toe hebben gedaan. Novell is eigenlijk een wat traditioneler bedrijf die groot geworden is met netwerken in een kleinere opzet, dus binnen bedrijven. Daar komt het woord local area networks vandaan. En nou ja, Netscape, ik zei het al, Netscape is eigenlijk de grote, de joker in het spel. Het bedrijf wat het anders wil doen. Hoe anders? Netscape is een bedrijf wat op basis van open standaarden, technieken die iedereen kan navolgen, op dezelfde manier kan implementeren, functionaliteit wil kunnen bieden. Dus dat betekent dat klanten van ons zich niet binden aan Netscape als leverancier, maar dat ze zich verzekerd kunnen zijn dat onze producten gebaseerd zijn op standaarden. En dat betekent dan dus ook dat daarmee de klant een stuk vrijheid krijgt om op het moment dat hij na een tijdje implementatie van het geheel misschien op bepaalde stukken ontevreden is, maar op andere stukken heel erg tevreden is, dat hij die stukken waar hij niet blij mee is, dat hij die eruit kan halen en misschien andere producten kan positioneren die op basis van dezelfde standaarden gebouwd zijn. En daarmee... Maar dat klinkt heel aardig, Michiel. Maar dan moet je ervan uitgaan dat je als bedrijf dan wel aan dat internet zou moeten. Nou, in mijn bedrijf hebben we al heel lang een lokaal netwerkje, dat werkt heel goed. Dat komt toevallig van Novell, staat al jaren net weer. En zoals de leverancier zei, nou dat is zo simpel, dat zet ik neer, dat laat ik werken, dan draai ik de knop om en dan kast dicht en ik kijk nooit meer. En verdomd, geloof ik na 4 jaar gaat er dan weer zo'n harddisk kapot. Dat is simpel, daar hoef ik niet over na te denken. Wat jullie aanbieden, zo'n internetoplossing, een intranetoplossing, moet ik allemaal over gaan nadenken. Dan moet ik mijn hele bedrijf reorganiseren, waarom zou ik dat doen? Ik denk dat een van de grote redenen van populariteit van het internet van de afgelopen jaren is dat het juist zo eenvoudig in gebruik is. Het is heel intuïtief en het is heel makkelijk om te gebruiken. Het is niet zo dat wil je onze spullen gebruiken dat je dan op het internet moet. Want het is juist zeg maar, gericht op intranet gebruiken. Hè, een van die buzzwords die je net al zei. Dus dat betekent dat je het kan gebruiken binnen de bedrijfsmuren van je organisatie. En op dezelfde manier een heel eenvoudig gebruik kan hebben van dat soort software en dat soort applicaties en spullen. Ja, maar wacht even, het gaat juist om die idee. Wat is er nou eenvoudiger dan een briefje laten tikken door je secretaresse of zelf en dat op papier print en dat jou in het inbakje leggen. Waarom zou ik allemaal zo moeilijk doen en een HTML gecodeerde pagina daarvoor gaan gebruiken? Omdat het laten uittypen door zoiets door een secretaresse en een papier en verspreiden en lopen, dat is heel erg duur. Dat kost heel veel tijd. Een e-mail, dat klinkt wel aardig, maar in mijn geval, ik werk dan ook een beetje op dat internet, maar in de meeste gevallen denk ik dat is een interessant bericht. En dan druk ik op die knop print. Ja. Dus dan komt het toch uit de machine. Dan moet ik het toch in een bakje stoppen of iemand moet het in een mapje steken. Het is niet zo dat het internet een papierloze wereld zal veroorzaken. Dat is zeker niet het geval. Nee, maar dat is een beetje het gevoel wat op soort bijeenkomsten als dit krijgen we allemaal het gevoel van het moet anders en beter. En we gaan enorm veel besparen. Maar waarin dan? En dan is dat voorbeeld van die juffrouw die me hoeft uit te tikken. En heel simpele. Maar... Nou, als voorbeeld waarin? Je hebt informatie gevonden.
En dat is hem al. Want je hebt informatie gevonden die beschikbaar was op een bepaalde manier. En daarvoor was het vinden van informatie veel moeilijker, kostte veel meer tijd. En nu vind je dat heel erg eenvoudig en makkelijk. Die informatie is heel eenvoudig toegankelijk op een heel eenvoudige manier te vinden. Vervolgens wat je daarna met die informatie doet, dat kan op verschillende manieren. Als je voorkeur hebt voor papier, dan doe je het met papier. Als je denkt van nou, dit moet iemand anders ook weten. En je drukt op een knop en je kan dat e-mailen aan iemand die ben klaar. Dan hoeft dat niet meer uitgeprint, hoeft dat niet meer naar de printer, hoeft dat niet meer in inboxen van mensen en dergelijke. En op het moment dat dat ontstaat, heb je dus een heel eenvoudige en hele snelle manier van communicatie gekregen. En dat is waar die voordelen vandaan komen allemaal. Er stond gisteren een stuk in de krant dat de Nederlandse manager dat allemaal wel mooi vindt, maar dat de Nederlandse manager vooral kijkt naar de zachte kant van de zaak. Die is dus ook heel veel bewust dat het technisch allemaal kan, dat je mooie software kan kopen. Maar de mensen moeten er uiteindelijk ook mee werken. Die secretaresse kan je niet zomaar ontslaan. Die juffrouw van de inbox, die is er nog steeds. Er moet nog steeds koffie gebracht worden. Die interne organisatie moet nogal door een verandering gaan om dat hele intranet te accepteren. Wat bieden jullie als bedrijf daar nou voor aan? Ja, dat het vergt een... Wie hoeft er geen psychiater bij te doen, maar... Oh, die hebben we niet. Het vergt een andere manier van werken. Het is zo, een goed intranet gebruikt veroorzaakt eenzelfde soort van verandering in je dagelijkse werkpatroon als dat destijds 15 jaar geleden de introductie van de PC gekregen heeft. Niemand heeft tegenwoordig meer een typemachine op zijn bureau staan. Iedereen gebruikt tekstverwerkers. Intranetten heeft diezelfde potentie, zeg maar. En dat is een heel serieus probleem waar heel goed over nagedacht moet worden hoe je dat nou het beste begeleidt. De basis van het geheel komt voort uit hetgeen wat ik net ook al zei. Het is heel eenvoudig in gebruik. Het is heel intuïtief. De eerste producten die we hadden, daar hebben we heel uitgebreide cursussen en trainingen voor ontwikkeld. En die trainingen waren een ramp. Want niemand kwam op de training. Want iedereen die kon het product gewoon zo uit zichzelf gebruiken. Heel intuïtief. Je gaat erachter zitten, je kijkt en je doet wat. En je bent er, je gebruikt het en je doet het. En dat is denk ik de basis. Het is moet heel erg eenvoudig in gebruik zijn. En dat is datgene wat het succes zal gaan brengen. Nou ga ik even, want het internet gebruik ik ook, maar Novell gebruik ik ook al jaren. Dat is zo eenvoudig in het gebruik dat ik nooit meer kijk. Maar het zit er wel. Ja, natuurlijk. Ja. Het is, nou, we zitten voornamelijk ook in netwerken, maar ook in connecties tussen netwerken. En nu zitten we midden in de wereld van internetconnecties. Bedrijven willen hun netwerk koppelen met internet. Enerzijds om communicatie met andere bedrijven te bevorderen, maar ook om hun zaken beter te doen, gewoon om meer geld te verdienen. En het is onze taak om te zorgen dat die connectie en dat die twee werelden van een standaard beschermd eigen privé-netwerk en het grote wereldwijde public domain internet, dat dat goed verloopt en dat dat goed integreert en dat mensen de vooruit hebben. Dat is de wereld waar we in zitten. Voor mij is dan het beeld, hè, want die jongens van Netscape die geven het weg en die willen graag dat mensen nieuwe spullen gaan gebruiken. Jullie hebben eigenlijk... Sinds je netwerk 3 en 4 hebben uitgebracht als een jaar geleden. Ik moet eerlijk zeggen, jullie hebben het zo goed gemaakt dat iedereen heeft het nu. En het gaat niet zo goed met Novell. Want ja, waarom zou je een nieuw Novell nummertje aanschaffen als het oude goed werkt? Jullie hebben jezelf een beetje overbodig gemaakt. En nou ben je aan het kijken hoe je een nieuwe markt kunt vinden in dat internet. Maar eigenlijk hebben jullie het dus voor de klant te goed gedaan, of niet? Dat zou je wel kunnen zeggen. Ja, er zijn nog steeds klanten die al 4 jaar lang werken met netwerk zoals jij zelf en daar absoluut geen enkel probleem mee hebben. Wat we wellicht beter kunnen doen nu is die integratie met internettechnologie. Dus bijvoorbeeld een netwerkversie die automatisch standaard internetprotocol gebruikt. Of waar webbrowsers bij zitten of waar bijvoorbeeld technologieën zitten om bedrijven af te schermen van het internet. Hè. Ook dat is heel belangrijk, vooral als je denkt aan zakelijk verkeer. Je wilt niet dat iedereen de hele tijd maar... Nee, je wilt natuurlijk dat je kunt reguleren wie wat doet op het internet. En doe eens één stapje verder. Denk eens aan zaken doen op het internet. Het is nu één grote public domein. Niemand weet wie wat doet. Dus wil je daar serieus zaken mee wil doen, dan heb je toch iets nodig. Een aantal tools die dat uitfilteren. Noem het maar een soort telefoonboek wat je nodig hebt, zodat je weet wie wat doet op het internet. En dat is jullie kracht, want jullie hebben een directory service. En dan denken mensen, wat is dat nou, Novell directory services? Maar jullie hebben een soort... telefoonboek. En dat is niet alleen voor je eigen bedrijf, maar dat is zo gestructureerd dat je dat over de hele wereld zou kunnen gebruiken. Want dat is het grote bezwaar op het... Je weet, je kan wel een URL aanklikken of je kan een e-mail sturen, maar je weet niet of die wel echt bij die cel werkt en of die opdracht voor 100 miljoen wel klopt. Ja, dat is maar één aspect ervan. Is uiteraard wie ben je op het internet en wat doe je er eigenlijk? Een ander aspect, dat is natuurlijk de performance, de bandbreedte. Je kent het allemaal wel als je de Telegraafpagina opzoekt. Dat duurt een tijdje. Als je dat via ISDN-lijnen moet doen, dan is dat duur. Daar moet ook en ook nog niet zo vreselijk snel hoor. En ook nog ineens snel. Dus als je dat nou kan oplossen voor een bedrijf. Dat je zegt, dit is mijn eigen netwerk. Ik zet er een stuk Novell tussen. Het bordenmanager van Novell. En daarna maak ik dat vast aan internet. Dan heb je alle voordelen van beide werelden. En dat is natuurlijk ook veel makkelijker te beheren. Want als je dan toch je netwerk beheert. Dan zou je vanuit dat beheer ook je internet willen beheren.
Dus als ik goed begrijp, Novell wil zijn expertise die ze hebben opgebouwd binnen bedrijven, wat naar buiten brengen. Nou is er een nieuwe club en die heet Oracle. En die zei, ja, we gaan het heel anders doen. We komen uit de wereld van de grote computers. Meneer Rinsema, u bent van Oracle. Ik begin even met een pijnlijke vraag. Er staan in Amsterdam op het moment, geloof ik 12 scholen, staan nu Sun en C's. Hartstikke leuke dingen. Zijn aangeschaft door wethouder van de A. En ik heb wat ouders gesproken. En die zeggen, daar heb je helemaal geen reet aan. Want je kunt alleen maar internetten. Je kunt e-mailen en die kinderen kunnen verder niks. Dat concept van de NC, wat erg veelbelovend zou zijn, blijkt voor die scholen voorlopig heel beperkt. Wat vind je ervan? Nou, meneer Sala, ik vind het een heel goed voorbeeld. Ik denk dat als je kijkt naar de netwerkcomputer en de Sun-variant daarvan, dat we op dit moment sowieso nog aan de kinderschoenen staan van dit soort ontwikkelingen. Ik denk wel dat als je kijkt naar het gebruik in scholen van dit soort apparaten, dat je niet moet vergeten dat er op dit moment al allerlei websites zijn, allerlei omgevingen, waar je complete encyclopedieën enzovoort kunt raadplegen, wel degelijk informatie kunt halen. Maar het belangrijkste is dat je nadenkt over wat wil ik er überhaupt mee. Om dus over die Amsterdamse 9-jarige kinderen die helemaal nog niet zo goed Engels praten en daar allemaal niet zoveel aan hebben, die willen gewoon spelletjes spelen en ik heb begrepen dat een paar van die scholen al onmiddellijk maar een pc met een cd-rommetje erbij neer hebben gezet. Want al die software voor die scholieren staat op cd-rom. En dat past even niet in dat concept van die NC. Hoe komt dat? Is dat in een tekortschieting? Moeten we even wachten? We moeten zeker niet wachten. Ik denk dat wachten heel gevaarlijk is voor Nederland. Wat ik wel denk is dat op dit moment dat je goed moet nadenken over wat voor soort toepassing wil ik dit soort apparaten gaan inzetten. En er zijn op dit moment ook gewoon spelletjes op internet beschikbaar, dus die mogelijkheden zijn er. En ik denk wel dat voor scholen een belangrijk voordeel is dat een netwerkcomputer eenvoudiger te beheren is, dus tegen lagere kosten, dan een pc met een cd-rom speler. Want heeft u wel eens aan de onderwijzer gevraagd of die nou eigenlijk weet hoe dat apparaat werkt en hoe die nou voor moet zorgen dat het altijd in de lucht blijft? Nou, de onderwijzers zeggen, ja, dat is wel leuk, die computers waren heel goedkoop. Er staan alleen fantastisch mooie monitoren van Sun boven, die 5000 gulden per stuk kosten. En daar hadden we wel 2 pc's voor kunnen kopen. Maar minder mooie monitors erbij waarschijnlijk. Ja, ja. Dus in ieder geval, het is nog geen uitgekristalliseerde technologie. Hier vandaag wordt gepraat over corporate gebruik. Half jaar geleden dacht de markt van, nou, we gaan allemaal NC's kopen. Even om uit te leggen, een NC is dus zeg maar een heel simpel computertje wat je eigenlijk alleen kunt gebruiken voor netwerkverkeer. Dan kun je op je bureau zitten, er zit geen floppy in, er zit geen harddisk in, dat is een heel simpel ding, weinig geheugen. En je bent, en dat is heel belangrijk voor de mensen van Netscape, je bent niet meer afhankelijk van Microsoft software. Je kunt dus op een eenvoudige manier centraal je applicaties gaan draaien. Maar dan kom je wel terecht bij Oracle en Oracle wil ook een paar centjes verdienen aan die centrale applicatie natuurlijk, want dat is jullie kracht. Wij zijn inderdaad goed in informatiesystemen die altijd beschikbaar moeten zijn. Op een andere manier zeggen, centrale systemen, er staat ergens een grote computer, daar staat de software op, daar staat de database op, daar staan gegevens op. Met zo'n NC kun je daar makkelijk bij komen. Ja, en overal waar je bent. Wacht even, je bedoelt dat ik van de ene terminal naar de andere terminal kan lopen of op een andere plek en net weer doen, weer doorgaan met het werk waarmee ik mee bezig was? Ja, de meeste mensen denken van, goh, je hebt de PC en de NC. De PC, de personal computer voor mijn eigen gebruik. En de NC, de netwerkcomputer, die is afhankelijk van een netwerk. Maar in feite is een netwerkcomputer een verzamelnaam voor een apparaat. Het is een apparaat waarmee je toegang krijgt tot je informatie waar je ook bent. Uiteindelijk zul je zien dat je gewoon een soort creditcard, een smartcard hebt, noemen ze dat. Waarmee je toegang krijgt tot het netwerk en naar je eigen gegevens waar je ook bent. Wacht even, ik heb zo'n ding in mijn zak. Zo'n telefoon, hè? En daar zit ook zo'n technologie in. Want eigenlijk, daar zit een kaartje in. Ik kan het er nou even niet uithalen, maar er zit zo'n gsm-kaartje in. Dat kan ik overal gebruiken. Als ik naar Amerika ga, hoef ik alleen maar het kaartje mee te nemen. En dan kan ik overal telefoneren en dan wordt het op mijn rekening gezet. Is dat het idee? Ja, ik vind dit eigenlijk bijna een netwerkcomputer. Nou ja, je kunt ze ook al krijgen met e-mail functionaliteit, dus we gaan die kant uit. Ja hoor. Er is nog één verschil wat je hierbij ziet. Bij telefonie, nogmaals, dat is een stapje verder. Daar heeft men al uitgevist wie wat doet met zijn telefoon. Wie belt waar vandaan wanneer, hoeveel kost het daar, hoe lang bel je. Dat hebben we nog niet met internettechnologie. Je kunt nu nog op internet gaan en je bent volledig anoniem. En als je iets wil kopen of iets wil doen, dan moet je dus je creditcardnummer doorgeven en dat soort zaken meer. Het is nog een beetje ingewikkeld. Wat je daar nodig hebt, dat is een duidelijke, wat wij dan noemen, die telefoonklappen weer. De Novell Directory heb je nodig om te zorgen dat je daar zakelijk ook voordeel mee kan doen. En vooral als je praat over zo'n NC, waar ik uiteraard volledig mee eens ben.
het speelt zich allemaal af op de server. Het netwerk moet je niet meer zien als een pc en dan met een heleboel intelligentie en nog een keer een grote server. Je moet het netwerk meer zien als een soort intelligent systeem wat je van alle kanten kunt benaderen. Ongeacht of het nou met een pc is of met een netwerkcomputer. Maar als bedrijf heb ik dan toch, ik moet van hem een browser kopen, van jou een stukje software daar, van hem de centrale database. Ik doe zaken met 24 bedrijven die mijn provider zijn. Waarom hebben we 5 jaar geleden dat niet aanzien komen? Zich laten we nou eens een nationale of een internationale overheid maken. Een soort PTT die dat allemaal regelt, die de zaken afregelt. Want nu is het een soort chaos. Er zitten hier allemaal mensen in de zaal, keurig in het pak. Die komen voor hun bedrijf kijken. Wat gaan we nou doen, corporate? Nou, ik word als heel klein bedrijf in een man of 50 al helemaal gek van de opties. Ja, wat je zegt, de chaos. Die chaos die is alleen maar buiten je eigen corporate netwerk. Daar is het chaos op dit moment. Met allemaal internetconnecties en websites die de grond uitschieten. Ja, wacht even. Maar ik heb vanmorgen een brief gekregen van een concurrent van je. Die heet Microsoft. En die hebben een nieuw netwerk. Dat heet Hydra. En wat jij nou aanbiedt, dat gaat Microsoft ook weer aanbieden. Die zeggen, nou, dat kunnen we net zo goed. Ze vinden het gewoon een goed idee, denk ik, wat we doen. Ja, maar het is dus een heel verwarrende zaak voor de gebruiker. De grotere gebruiker weet niet waar die aan toe moet. Is er dan niet het gevaar dat er hele rare initiatieven komen die nergens op slaan? Laat ik een voorbeeld nemen, daar hebben jullie vast van gehoord. Het net. Dat is van een NL-speler. Heb je er nog wat van gehoord, laatste maand? Nou, ik heb zelf het geïnstalleerd. Het is wel aardig. Alleen ik mis mijn e-mailvrienden in Amerika en ik mis mijn websites buiten Nederland. En heb je gekeken hoeveel te gebruiken hier was? 3 of 4? Ja, ik geloof dat het gebruik niet zo heel erg veel toe. Het is een leuk experiment. Maar ook daar, als je met zo'n initiatief serieus wil om moet gaan, dan moet je toch iets meer hebben dan alleen maar een browser en een paar publieke pagina's. Ja, maar dat is dus het probleem. De gebruiker, ook de corporate gebruiker, maar ook de gewone, weet het allemaal niet meer. Er wordt van alles aangeboden. Het is bijna hetzelfde als met die GSM. Er zijn 2 of 3 aanbieders, maar wel 50 bedrijven die het verkopen. Het is zo'n chaos. Kan er nou niet eens een beetje iemand zeggen, zo moet het. En dit is het. Je bent voor regulering dus. Eigenlijk zeg ik dat die hele deregulering geleid heeft tot misschien een technologische vooruitgang, maar op een aantal essentiële punten, namelijk betalen, veiligheid, betrouwbaarheid, dat al die problemen met die porno. Heeft niemand meer wat te zeggen? Ik denk wel dat het ertoe heeft gezorgd dat de mobiele telefoon een hogere penetratiegraad heeft gekregen. Ik denk dat als alleen maar één leverancier een mobiele telefoondienst kan aanleveren, dat we op dit moment hier niet zouden zitten met 150 mensen waarvan meer dan de helft een mobiele telefoon heeft. Misschien niet. Ik denk ook dat er heel hard gewerkt wordt aan die zaken die hier op tafel gegooid worden met betrekking tot identificatie van personen en dergelijke. Diensten die mensen gaan autoriseren, die net als de Nederlandse staat paspoorten uitdeelt en dus zegt van dit is dus Michiel Smit, want hij heeft dit paspoort. En hetzelfde met rijbewijzen, zeg maar. Op dezelfde manier gaat dat in het elektronische communicatieverkeer ook komen, waarbij grote partijen als misschien de overheid, als misschien PTT Telecom, als misschien voor de bankaire wereld een Interpay in Nederland heel gericht dit soort elektronische rijbewijzen, elektronische paspoorten gaat uitreiken, uitdelen, waarbij er dan vervolgens op basis daarvan in platformen, onder meer ook als het net, maar ook op het internet zelf, zeg maar de elektronische zaken doen en electronic commerce een vlucht zal gaan krijgen. Maar goed, dat is inderdaad nog in een stadium wat aan het ontwikkelen is. Nou, u heeft het gehoord, een aantal bedrijven bieden in ieder geval oplossingen aan. Er wordt gedacht over corporate networks. Ik ben er een beetje bang voor. Ik weet het allemaal niet. Als ik vandaag dus de krant lees en ik lees dat er weer geheime nummerrekeningen gevonden zijn van allerlei directeuren van bedrijven. Diezelfde soort bedrijven die dus ook weer graag electronic commerce willen doen. Weet ik niet of we daar naartoe moeten. Want op die manier kan iedereen dus in het geheim een internetnummertje en gaan zitten speculeren met voorkennis. Het wordt wat mij betreft erg warrig, maar er zijn nog een heleboel congressen over internet. Als u een bedrijf heeft, sla de kranten op. Iedere week is er wel iets. Er zijn beurzen, dus blijf erbij en wij houden u op de hoogte. Dank u wel. Dankjewel. Zo brengen we dus weer de actualiteit erin, of niet?